Veilig leven met water is voor ons land altijd een grote uitdaging geweest. Ook voor onze regio. Met het veranderende klimaat en de stijgende zeespiegel wordt het nog ingewikkelder. Daarom investeren we op dit moment enorm veel in het verhogen, versterken van onze dijken. Een enorme opgave die ontzettend veel geld kost. En dat zal de komende jaren zo blijven. Maar dat is voor onze regio niet voldoende. Om het water wat zich als het ware achter de dijk verzamelt op zee te krijgen, hebben we grotere en sterkere gemalen voor nodig. En dat vraagt ontzettend veel investeringen, ontzettend veel geld. En dat kunnen we als regio niet alleen dragen. Dus we roepen ook daarom de politiek op, ook in het land, ook in Den Haag, om voldoende geld voor waterveiligheid beschikbaar te houden.